Welkom, dit is het Vastelovensjournaal met de 19 finalisten van het LVK. Het Vinkeveense aandeel in de optocht van Velde. We hebben de agenda, de knikkerpolitie uit Offeren is de gast. En natuurlijk als hoofdgasten uit Beaufort, La Bamba. Ze zien het niet, Schouthuur, dat er in Beaufort een ruïne stuit. Harold en Ron van duo La Bamba. Beaufortse roots en muziek brachten twee vrienden bijeen. Langzaam maar zeker verleep hun carrière in de richting van een lang verwachte LVK-overwinning. En die komt er eindelijk in het jaar 2013 met Lijf Limburg Lijf. Harold en Ron vormen samen La Bamba onder het motto Lijf, Beaufort, Lijf. Oeps, zei ik Beaufort? Dat moet natuurlijk Limburg zijn. La Bamba! Ik heb eigenlijk nog nooit een normale televisieopname van nog gezien, Harold. Wat is dat toch? Ja, dan moet ik altijd een beetje humor bij zitten. Dan moet je nog lachen weer. En, Ja? Overal die het Zo ziet je wel wie dit... Ja. Dat is La Bamba, joh. Ja. Oké. Dich verdienstien inkomen met druminstructies, klopt dat? Verdien je, ja. Ik heb het 24 jaar gedaan. Instructie van fluit- en tambourkoersen. Ja. Fluitisten, slaagwerkers opleiden en het geheel motiveren om samen te presteren. Ja. Ja, daar zit het muzikale van Dich in feite in, dat is die basis. Ja, absoluut. Ja. Ja. Want mensen denken dan, dat is gewoon een drumritme, maar er zit heel veel musicaliteit in percussie. Ja, maar ja, vooral het fluitenkoerswereldje is toch een wereldje wat heel apart is. En er is niet iedereen even goed in toe. Wat is dat het specifieke aan? Het specifieke pijperfluiten, grote fluiten, marimba, ja, het is wat echt vooral in Limburg sowieso bestaat en net over de grens ook. Ja. En de verder rest zussen dat eigenlijk op de ganse wereld niet zoveel terug. Oké, nou Ron is altijd aan het woord, maar Harold, wat is dit eigenlijk voor beroep? Wat ik van beroep ben? Ik ben al, ik werk al 24 jaar bij een deurenfirma en ik ben daar monteur. En de hele dag ben ik op pad met de busje en links en rechts doorgaans Limburg in kosten. Het hoogtepunt waarvoor een wat kleinere man uit Velde, begin van deze week, namelijk voor Ger Koopmans, oud-burgemeester van Stijn en oud-CDA Tweede Kamerlid. En hij verkleidde zich als Poetin in de Vastelovensoptocht, in de gekke mondigsoptocht van Velde. En als je nog goed kijkt wat er op internet over staat over de echte Poetin, ja, dan kunnen we alleen maar concluderen, Ron en Harold, Ja. dat hij het goed gedaan heeft. Ja, super toch? 100%. Ja, allebei een hele knip erop, zo weg. Vind ik Precies. leuk. Ja, hij zal het gewoon een beetje ingesmeerd hebben met wat vet Ja. voor de warmte. Dat is misschien wat voor de optocht van Beaufort over een paar weken. Ja, ik weet niet, wat ben jij uit hè? Ja, Harold van Dijk, ik sla nu over. Ja, Ik ik heb niet zo'n lichaam. Kijk eens, ik heb een prachtige foto van Ochtwier, Och daar. zoals je altijd ziet. Ja. En met deze foto zien we Beaufort ingegaan. Oei. Ja, ik ken alleen Harold. Ja. Maar weer duo is, zit ik dan? Jawel, La Bamba. Zeker. Gewoon in Beaufort, hè, dus... Ja, die overal ken ik ook goed. Ja, zeker. Is je familie of? Nee, dat niet, maar die wonen vlak juist achter in de buurt. Ze zijn niet van niks, zo bij Mars, hè. Ja, dat is Harold en dat is Ron. Ja. Die woont hier niet, die wel. We wonen dan nog op het Pruissysteem. Die woont in Brussel. Is even goed zijn. Nou, dit is dus de trots van Beaufort. Ja. Ik weet alleen niet of hij nog in Beaufort woont. Dat weet ik niet. Ja, dat is hier van La Bamba. Zo, wat vind jij van La Bamba? Ik ga door. Ja, doorlopen nog niet. Ik ga naar huis. Vanmorgen was een van de spannendste radio-uitzendingen van het jaar bij ons op L1 Radio. Namelijk het bekendmaken van de 19 finalisten van het LVK. Nog even pokerface hier, hè? Nog even pokerface. We hadden door camera's meegestuurd en we gewoon kijken wat dat aan reacties opleverde.
proficiat. Ja, dankjewel. Je kunt het gewoon voorbereiden. Ja. Dat zijn we al aan het doen. Ja. Dat zijn we al aan het doen. Kijk, de ganse Joekskapel uit Beek, Ja, de bühne mee op. absoluut. 34 man boven de Sterk. publiek met La Bamba. Ja, Oké, twee bussen. We gaan truiten. Jazeker. proficiat, succes. Dank je. We Dank zien u wel. ons verderop in ieder geval in de finale van het LVK. Dank je. Op YouTube ziet je ook al vrij beroemd. Heb je dit wel eens gezien? Nee. Jawel. Van het einde, hè? Ik heb het gezien. Jawel. Volgens mij is het een man uit Meijel zeggen we dan. Bart, volgens mij. Ja. Bart van Volgens mij Rijn. hebben ze me dat filmpje Oké. vorig jaar geschikt, joh. Ja. Dat is toch Chic? echt chic, dat is toch echt grappig. Ja. Maar er staat meer op YouTube. Volgens mij staat ook ganse verleden in zwart-wit staat er nog op. Maar je moet me even begeleiden van, waar zit je in Bart? Dat is Ron. Dat is rond, ja. Ja. De zwart-beelden, witbeelden En zijn, weet je de luier aan? dat is ook Ron. Dat is allemaal rond. Allemaal Ron is Ron. Oh, Geef me Sophie. een cupje, ben ik. Nou, Alblieft, Dieke. ja, hij Alblieft, is de Dieke. druminstructeur. Hier is dat, jong. Ja. Ja. Ene ganse deksel. Oh, wij zien dit. Die ken ik niet, die twee. Dit is echt schokkend, hè? Ja, dat zijn vier. Was me- Tweede mensen zijn was me- gebruikt te be. Dus ik heb een slecht nieuws gehad. Ik heb een slecht nieuws gehad, was ik. Toen zou het geen in de finale. Ja, dat was ik ook. Ik weet het nog niet. Oh, daar heb ik er Jawel, niet ook over hebben. nog. Even goed. Maar neem het dat liedje. Oh. Neem het dat liedje. Maar Muziek, ode aan ja. Pabbe Mam heet dat. Ja, Ja. dit is 2002, 2003 Ja, zal het ja, zijn ja. geweest. Ja. Ja, geweldig. Ja. Ja. Lang niet meer gezien, lang niet meer Dat gezien. is het tweede clipje eigenlijk. Is dat nog voor of nog de Witte Doeven? Daarna, ja, ja. de Witte Doeven, dat was ons allereerste liedje. Want de vriendschap in Montfort nam mijn eigen jeugd, en ook vol vriendschap gelukkig, in Velde, een soort Montfort, maar dan wat noordelijker in de provincie. Ja, een jeugdvriend van mij, Frank Voes, dat is 20 jaar geleden is hij geëmigreerd verhuisd naar Vinkeveen. Hij heeft dus een geluk gevonden, Vinkeveen, zo'n soort Montfort, maar dan met plassen ermee. En toch komt hij ieder jaar vanuit Vinkeveen, ieder jaar met de gekke maandag terug naar Velde, om als Einzelganger of andere optochtdeelnemer met te doen aan de gekke maandagsoptocht, een van de allereerste optochten van Nederland. Over naar het land van de fluiterskiers en de wuilens. Hey. Hey Tom. Hey Blie. Hey. Long time no see. Ja, hoe is het? Ja, ben je klaar? Nou, ik denk het wel. Moet ik nog altijd de schoen doen? Nee, die moest je aanlopen. Zo, laat maar door Tom, in de kamer. Ja. Ah, kijk, dat zien ze hè. Dat is Schengen-tijd. Ja, dat is klasse. Hier nog zonder bril en hier met. Ja. En dit zal wel zo te zien later zien. Carnavalsvereniging Vinkeveen. Maar het maar één lid hè. Ja, dat ben ik. Ja. Want dat is jouw vastloopvereniging. Nou, carnaval kennen ze er niet. En als ik dat uitleg wat ik hier ga doen, dan snapt niemand niks van. Maar daar hebben ze altijd geen harde G of rond de R. Nee, heb ik niet. Ja. Absoluut niet. Dat wil ik ook niet. Want ik wil mijn achtergrond niet verbergen. Dat ze mogen best weten dat ik uit Limburg kom. Ja. En voor mijn werk gebruik ik dat ook nog steeds. Dus, En de kinderen, een van die dochters, loopt net voorbij. ja. Die is showen de ze dan kleinste. net naar Velden. Ja, die vinden dat leuk hè. Ja? Dan mogen ze verkleien en dan mogen ze sminken. Ik ben er zelf natuurlijk opgegroeid met gekke mondig en ik vind het wel belangrijk dat de kinderen dat ook meekrijgen. We hebben het beeld van Sphinx hebben ze natuurlijk afgebroken. Het beeld van? Van Sphinx in de stad. Wat het beeld van Fons Schobbers. Ja, dat bedoel ik. Dat Dreemond, het glazen beeld. Het glazen beeld op Dreemond gestaan. En mijn zus die belde mij op, want ik wou nog iets hebben wat de laatste tijd gebeurde, zeg maar. En dat moet actueel zien. En dat moest actueel zien. Dus ik had bedacht, dan ben ik de glazenwasser die dan nou zonder werk zit. Dan ben ik een Turkse glazenwasser, die heet Yusuf. En Yusuf zit nou zonder werk. Mensen lopen straks al langs de kant van Vinkeveen is erop gegaan. Dat is al een beetje herkenning. Nou, succes. Zie je weer. Glazen was van Yusuf. Ja, ik heb wild gewassen in Venlo. Ja, is nu weg. Is weg. Ik geen werk meer. Ik geen werk meer. Kijk, als jij werkt voor mij, bellen. Ik zoek voor jou. Ja. Ik heb maar 3 maanden ervaring. Niet meer. Oh, kijk. Oh, nog veel meer mensen hier, ja. Ah, kijk.
Vinkenveen, waar hij als enige lid van is, in de Gekkemonniks op de velden. En kijk eens, op Brokke Dinsdag mailde hij mij deze foto. Hij heeft dus opnieuw de Wisselbeker, de Ereprijs gewonnen van de Wuilens bij de Eindselgengs. Nou, dat is toch wel een applaus voor. Hey! En dan doen we de agenda. We beginnen in Sittard, waar dit weekend het grote jubileumfeest is van 12x11 de Marotte in Sittard in de Stadsporthal onder het motto Sittard draait door. Harold. En in Remuntje viert de NUL 7x11-jarig jubileum met onder meer de Ule Nostalgatie in de UC in de Eese Cultuurfabriek in Remuntje. Zeker. In Maastricht op de Merit roepen de Templiers morgen, zondagmiddag dus, rond 3 uur een nieuwe vastelovensprinshoed. De grote onbekende, die wordt eerst op een grote keer in een cortège door de binnenstad getrokken. In de Roerhal in Vlorop is vrijdagavond het 7e Vloroper danstreffen georganiseerd door carnavalsvereniging De Beerbuk met dansgroepen uit Limburg en De Boete. Weet dat deur? Vlorop. Oh ja, oké. En voor de 12e keer op een rie is er vanaf vrijdag in de Bombieren in Maastricht Veldeke Vastelovenscabaret met als titel Huur wit zeet. Er zien volgend weekend dus en het weekend erop 4 voorstellingen, inclusief op zondagmiddag de matinee-voorstelling. Is dat voor mij of is dat iets emotioneels? Nou, nee, we willen hem liever weer met terugnemen. Wat? Heel geer. Want ja, dit is eigenlijk voor ons de vervanging, als het zo mocht noemen, van de Bertha Paulussenbeker. We hebben dit beeldje allebei van ons Ajax gekregen. Altijd Rijnheim staan. Ik heb Rijnheim staan. Ja. Dat is voor ons altijd de herinnering aan de LVK-overwinning van ons. Ja. Jij moet kriegen, joh. Ja, zo van mij voor dit niet bereikt. Jij doet met je baar, joh. Ja. Ja, precies. Okay, goed. Ik heb nog één tip. Voor och, als je met een optocht een move met uit, maar voor iedereen met de optocht mij uit. Bijvoorbeeld in een dansgroep en dan steeds op zo'n vrachtwagen. Kijk even mee, want dan moest wel een beetje oppassen onderweg. Het beste is dat ze zich vast kunt houden, toch? Wie doen ze de move? Ja, boven er staan knoopbekberen op en boksen, dus dat ze kunnen bij ons nooit omvallen. Het barbecue. Het zoekt een beetje Belgisch uit, toch? Een soort halfvaste stoetachtig, niet? Ja, dat wil ik even naar Zo zullen we kennen, hè? Zo zullen we kennen. Dit was het Vastelovensjournaal voor deze week. Volgende week zien we terug met een goed applaus voor de LVK-winnaars van 2013, La Bamboe Montfort. En we sparen dit seizoen natuurlijk ook Facebook. Heb geen Facebook? Nee. Weet de beste dich al? Ik heb alleen de beerboek. Ja, ik weet wat het is. Oké. Nou ja, goed. Heb je toes en een prachtig versierde Facebook? Maak er een foto van en stuur hem op. De eerste reacties zien al binnen en dat ziet er prachtig uit. Het Vastelovensjournaal is volgende week terug met Ronald en Karin. Goed weekend.